Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er 2 filialen van Kentucky Fried Chicken zijn overvallen en dat er 4 kluizen weg zijn. Het gaat allemaal om een inbraak die vanochtend vroeg heeft plaatsgevonden. En dat gebeurde op 2 verschillende locaties van Kentucky Fried Chicken. Zoals gezegd zijn in totaal 4 kluizen met de omzet van het weekend meegenomen. Het gaat vermoedelijk om een vooraf geplande inbraak. Want de autoriteiten vermoeden dat de daders gebruik hebben gemaakt van materiaal dat enkele weken geleden werd gestolen bij de brandweer van Barber. Eerst gingen de criminelen naar de filiaal van Kentucky Fried Chicken in Brievengat. Daar wisten ze via het take-out raam naar binnen te komen. Met behulp van zwaar brandweermaterieel slaagden ze erin het raam open te krijgen. Vervolgens namen ze 2 kluizen mee en verlieten het pand via een achterdeur. Daarna begaf de groep zich naar Santa Maria, waarbij ze volgens dezelfde methode te werk gingen. Bij deze locatie kwamen ze echter via de voordeur naar binnen en ook hier werden 2 kluizen meegenomen. De politie heeft de zaak in onderzoek en het lijkt er inderdaad op dat het een zaak is die lang van tevoren werd voorbereid. Vandaag was de zaak tegen Tyson Kwant, tenminste het begin van de zaak. Het wordt een lang proces waarschijnlijk tegen Shurandi Tyson Kwant. Hij wordt volgens het Openbaar Ministerie in Nederland beschouwd als een van de kopstukken van de No Limit Soldiers. En vandaag vond de eerste proforma zitting plaats in het omvangrijke Themis-onderzoek. Het OM verdenkt Kwant van het opdrachtgeven tot verschillende liquidaties, ontvoering, witwassen en leiding geven aan een criminele organisatie. Justitie plaatst hem samen met Irvin Nutu Wawu aan de top van de NLS. En Wawu werd vorig jaar in eerste aanleg tot levenslang veroordeeld. Kwant zelf werd in 2020 al in Dubai aangehouden en zit na een jarenlange uitleveringsprocedure afgelopen juni in de EBI in Vught. Dat is de extra beveiligde inrichting. En de zaak kon ook worden bekeken in Curaçao. Dat ging via een zogenaamde videoverbinding. Sido-eigenaren houden zich niet aan de regels. Nog geen 10 dagen geleden publiceerde Extra een artikel van het ministerie van GMN, waarin Sido-bestuurders en boten werden gewaarschuwd om niet over de drijflijn te varen. Dit om ongelukken te voorkomen en onder andere zwemmers bij de stranden te beschermen. Maar gisteren in de namiddag tussen ongeveer 4:30 en 5 merkten verschillende mensen op Playa Canipa een groep Sido-vaarders op die aan het varen was. Zeker 2 à 3 van hen voeren over de drijflijn. Het gaat om een geval waarbij natuurlijk mensen weer gevaar lopen, omdat als ze in aanraking komen met de Sido-zwemmers ernstig gewond kunnen beraken. Het ministerie van GNM probeert de mensen op andere gedachten te brengen en te benadrukken dat die drijflijn er niet voor niets is, maar de foto's laten zien dat niet iedereen zich daaraan houdt. Laten we hopen dat dat verandert. Volgens RAC komt het rapport over internet binnen enkele maanden. Dat meldt de Extra vandaag. Het onderzoek dat de Regulatory Authority Curaçao, RAC, uitvoert in de verschillende wijken van Curaçao verloopt goed. Dat heeft Kurt Belvoort, directeur van RAC, tegenover de Extra verwacht. En hij zegt dus, binnen enkele maanden wordt dat rapport verwacht. RAC kondigde begin mei aan dat het verschillende wijken zou bezoeken om de kwaliteit van de internetverbindingen te meten. Het onderzoek begon nadat er heel veel ontevredenheid was. RAC heeft inmiddels bepaald dat ze niet meer van tevoren zeggen welke wijken ze binnengaan. Ze controleren op verschillende plaatsen, 's ochtends, 's middags, 's avonds, 's nachts, om op die manier te kijken hoe de internetverbinding op Curaçao is. En na dat rapport wordt door veel mensen uitgekeken. Commissarissen van de Centrale Bank wachten nog steeds op benoeming. Dat meldt de Extra vandaag. De 5 leden van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten functioneren nog altijd op basis van een tijdelijke benoeming. En dat is al sinds 31 december 2025 het geval, terwijl de commissarissen nog steeds wachten op hun nationale besluit tot definitieve benoeming. De Raad van Commissarissen moet uit 7 leden beslaan, inclusief de voorzitter. En de regeringen van Curaçao en Sint Maarten benoemen de commissarissen gezamenlijk bij nationaal besluit. Dat is echter nog steeds niet gebeurd.
Sinds 31 december van eind vorig jaar bestaat de Raad van Commissarissen uit Julian Lopez Ramirez, die tevens vicevoorzitter van de Raad is, Miroslava Wedevoort, Ahmed Bel, Patrick Newton en Jason Rogers, zo zeg ik het. Dan gaan we naar het volgende bericht. Opnieuw steekpartij op Sint Maarten. De politie van Sint Maarten onderzoekt een tweede steekpartij binnen een week. Zondagochtend werd een vrouw ernstig gewond geraakt op Bush Road. Er werd een andere vrouw aangehouden. De meest recente steekpartij vond slechts enkele dagen plaats na een ander geval, waarbij vlak voor de PVSI School aan de LB Scott Road een man dood werd gestoken. Volgens het Korps Politie Sint Maarten vond het incident van zondag iets na 6 uur 's ochtends plaats in de buurt van een restaurant. De centrale meldkamer van de politie ontving meerdere meldingen dat er in de omgeving een steekpartij had plaatsgevonden en de zaak is nog verder in onderzoek. Corendon krijgt groen keurmerk, dat heeft Corendon laten weten. Maar Corendon Mangrove Beach Resort Curaçao heeft deze week de internationale Green Key certificering ontvangen. En Green Key is een wereldwijd erkend keurmerk voor hotels en andere accommodaties in de hospitality sector. Corendon heeft zich onderscheiden op het gebied van duurzaamheid en milieubeheer. En Beray Ogood, dat is de director hotels bij Corendon, is heel trots op de certificering. Omdat hij zegt dat Corendon ook veel werkt aan duurzaamheid. Zoals het gebruik van eenmalige plastic waterflessen volledig beëindigd. Hiervoor werden maandelijks zo'n 50.000 plastic flessen leeggemaakt en niet meer gebruikt. Dus de besparing is enorm. En ook wordt er onder meer gezuiverd afvalwater hergebruikt voor de irrigatie van de tuinen en de groenvoorzieningen. Allemaal om zo duurzaam mogelijk te zijn. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está time completo, sempre apresentar trabalhadores preparar, capacitar e motivar para ajudar a companhia de necessidade. Quality Services está encargado mês por a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é um profissional da área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, até com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Er hebben zich op Curaçao de afgelopen 2 ongelukken plaatsgevonden. De eerste die vond dit weekend plaats bij de Schottegatweg Oost, ter hoogte van Banco di Caribe. Daar bleek een motorrijder de controle over zijn motor te hebben verloren en vervolgens met grote kracht tegen de verkeerslichten te zijn gebotst. Hij had een gebroken been en klaagde over flinke pijn in zijn onderrug en werd naar het ziekenhuis gebracht. Het gebeurde rond 4 uur 's ochtends. En er was ook een ongeluk op de Jan Noorduinweg, waarbij een pick-up en een personenauto frontaal met elkaar in botsing zijn gekomen. Volgens de informatie die de politie ter plaatse ontving, probeerde de rode auto een ander voertuig in te halen. En daarbij kwamen ze in opbotsing met de pick-up, die vanuit de tegenovergestelde richting kwam. De botsing was onvermijdelijk en er raakten 2 mannen en een vrouw gewond. En 3 ambulances kwamen ter plaatse om alle slachtoffers naar het CMC te brengen. Dan hebben we een interview met Nathalie Burgzorg en het gaat over een interessant onderwerp, namelijk het internationale kunst- en taalproject Future Language Innovation FLI.
Dat is een initiatief dat de positie, evolutie en het behoud van Creooltalen centraal stelt. Er zijn artiesten uit verschillende landen in de Cariben, maar ook Latijns-Amerika, Europa en Afrika die samenwerken. En dat gaat allemaal over de verschillende Creoolse talen. Die presentatie van die samenwerking van die artiesten vindt plaats op 19 september tijdens het Wintertuin Curaçao Festival. En het gaat onder meer over een toenemend bewustzijn over de status van het papiaments. Klinkt interessant en we spraken met Nathalie Burgzorg erover die precies uitlegt wat die FLI nou inhoudt. Future Language Innovation is een programma die vooral gebaseerd is op taal. Dus 16 deelnemers uit verschillende landen ter wereld, Curaçao, Nederland, Sao Tomé, Brazil, Puerto Rico. We zijn allemaal samengekomen en door middel van workshops en masterclass krijgen wij de tools die we nodig hebben om onze eigen kunstwerken te ontwikkelen. En deze gaan wij dan tijdens Wintertuin presenteren. En het heeft allemaal te maken met de Creoolse talen, waar Papiamento daar één van is. Ook in die andere landen hebben ze Creoolse talen en dat zorgt voor een soort verbinding. Ja, klopt. Dus het gaat over de Creoolse taal, zoals u al zei. En we gaan dan kijken door middel van de Creoolse taal wat de sterkte is van de Creoolse taal. Bijvoorbeeld Papiamento. Wat is de sterkte van Papiamento, maar ook de Portugese Creoolse taal van Sao Tomé. En zo zijn er verschillende Creoolse talen die samenkomen in deze project. En elke duo gaat dan samen kijken wat zij hierover kunnen vertellen. En wat taal, niet alleen taal qua inhoud, maar wat betekent de taal cultureel gezien, wat betekent emotioneel gezien. Dus elke groep maakt zijn eigen invulling van dat. En hoe lang zijn jullie er al mee bezig? We zijn nu al bijna 1,5 jaar bezig met het project. We zijn vorig jaar gestart. Eerst met verschillende workshops. We krijgen allemaal tutoren die ons helpen. En aan de hand van de workshops gaan wij dan wat wij in de masterclasses en workshop krijgen incorporeren in onze werk. Nadenken over wat wij willen zeggen met onze thema's, met onze werk. En na deze workshops zijn wij echt begonnen met inhoudelijk vormgeven van onze kunstwerken. En de laatste jaar ongeveer zijn wij echt bezig samen een show in elkaar aan het zetten die jullie dan tijdens de Wintertuin Festival gaan zien. Mooi. Voordat je hieraan begon, was je al heel erg bezig met taal, met het Papiamento? Ik wel, want ik schrijf ook. Dus ik was bezig met poëzie schrijven en script schrijven. Ik deed zowel Papiamento als andere talen. En dat is een element in mijn eigen werk dat terug zal komen. Okay. Dus dat ik zowel Papiamento en de andere talen die we op het eiland spreken in elkaar ga zetten. En dat vind ik zelf, dat was mijn eigen insteek. Van Papiamento is een taal die ontstaan is uit meerdere talen. Bij ons is het cultureel gezien heel normaal om te schakelen tussen talen. En dat vind ik het mooiste ervan. En dat ga ik ook terug incorporeren in mijn eigen presentatie. Je kunt je toch soms niet voorstellen dat mensen maar één taal hebben waarmee ze zich kunnen uiten. Ja. En hoe gaat de samenwerking? Want je werkt met een artiest uit Suriname in dit project. Ja, klopt. En, we zijn samen gestart aan een project. En nu zijn wij echt bezig individueel onze eigen stukken aan het afmaken. Zij gaat een spoken word presenteren over nostalgie. En ik ga dan een AR en een cinepoem presenteren. Zoals gezegd, 19 september Festival Wintertuin. En dan gaan we naar een zware aardbeving. Die heeft de Colombia vanochtend vroeg getroffen. Een krachtige aardbeving heeft Colombia en andere Latijns-Amerikaanse landen getroffen. Gebouwen in Bogotá en Quito, dat is de hoofdstad van Ecuador, schudden door de beving. De Colombiaanse Geologische Dienst schatte de kracht van de aardbeving op 6,6, terwijl de Amerikaanse Geologische Dienst uitkwam op 7,4. Het epicentrum bevond zich op ongeveer 100 kilometer diepte in het westen van Colombia. De aardbeving werd tot in het noorden in Panama gevoeld en leidde in Bogotá tot de evacuatie van verschillende gebouwen. Veel mensen moesten naar buiten rennen en zoals bekend, in deze tijd van het jaar zijn er veel toeristen, ook uit Curaçao.
die in Colombia aanwezig zijn. De schrik zat er goed in. De aardbeving vond plaats om 7:45 's ochtends. En er wordt gevreesd natuurlijk dat er meerdere bevingen hebben kunnen plaatsvinden. Er zijn sowieso meerdere bevingen gemeld, maar laten we hopen dat het verder rustig blijft. De burgemeester van Cali zei dat er veel gebouwen met scheuren zijn. En op dit moment worden in alle getroffen gebieden gekeken of er slachtoffers zijn gevallen. Sterkte voor Colombia. Wij zijn klaar met Extra Journaal. We zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.